We beginnen onze rondreis langs de Carbit shirtplakken in Noord-Friesland in Kalmerpomp. Frans Bos, goeiemorgen. Goedemorgen. Vertel eens, waar ben je? We zijn de kapotboeg van Kalmerpomp. Nou, we staan hier elke keer hetzelfde plak. Altijd mooi bij de brug, gelegen in het dorp. We hier ben we begonnen met 32 bussen. Er zijn stukken wat sneuveld, dus we gaan nu nog een stuk of 28 uur. Kanon er altijd bij. Nou, we hebben versiering, hebben we in het land staan, een mooie kriesbeem en een popper onder. En brandtoon zit er weer bij. Wat is de bedoeling van die Christbeam en die pop? Nou, de bedoeling is dat er omgeven. Maar hier won een keer rekken, maar je valt voor net om. Oké, dit is nou net de eerste keer dat je hem dit doet. Dit doe je hem al heel vaak. Kabitje, wat is toch elke keer weer het leuke drone? Het leuke drone is, door een vrije dag. Dat is alles op die halve en 30ste, zoals we het hier zeggen. Nou, we drinken een flesje bier en we knallen wat. En iedereen houdt voor het wekker. En prutten bekijkt, prutten mensen hier, dus het is altijd gezellig. Iedereen houdt voor het wekker. Hoe laat weet van de morgen? Van de morgen weet zij door. De planning wie wat jij maar juist en Janne gaan we naar je zitten, een paar biertjes. Dus toen zeiden we van, we maken er maar zij door van. Oké, en dat hoe laat ga je hem nog terug? Meestal dat gebeurt op is, dus we 50 kilo gebeurt jood. Dus dan rekken maar een uur of 4 of 6. Dan krijgen we wanneer het op is, dus we zien het wel. Bedankt Frans Bos. Super.